Ik hoorde ineens dat geknetter van het vuur en ik keek uit mijn raam en toen stond de schuur in de brand. Ik stond echt te shaken voor de nacht en nu ook eigenlijk nog wel. Ik ben nog naar buiten geweest vannacht en ik heb daarna ook niet echt meer kunnen slapen. Misschien nog een uurtje of zo, maar dat was het wel. Een schuurbrand is alweer het derde incident in nauwelijks 10 dagen tijd bij hetzelfde huis. Van de bewoner brandde eerder zijn auto volledig uit en waren er meerdere stenen tegen de ruit gegooid. Ik woon hier eigenlijk al 5, 46 jaar. Nee, dit is heel extreem. Ja, vervelend, want dat was eerst altijd een hartstikke rustige straat. Er gebeurde eigenlijk bijna nooit wat. Het gezin dat in het huis woont, een 26-jarige man met zijn vrouw en kind, is inmiddels ondergedoken. Vrijdag was er spoedoverleg op het gemeentehuis over veiligheidsmaatregelen en over hoe nu verder. De politie heeft de zaak in onderzoek, maar heeft nog geen verdachte kunnen aanhouden. De buurtbewoners vragen zich af wat er allemaal nog volgt, maar ze hopen er het beste van. Wat zullen we daarvan zeggen? Ik hoop in godsnaam dat ze het vinden. Wie, hoe of wat? In ieder geval is er een groepsapp aangemaakt. Dat doen we voornamelijk om de onrust die er heerst in de buurt proberen te beteugelen. Er wonen ook heel veel oudere mensen hier. En die houden we ook goed in de gaten, want die leven met een enorme angst, slapen niet meer. En door al dit gedoe leeft er heel veel onrust in de wijk. En ze hebben een dossier hoor, want ik ben bij de politie geweest. Ze zijn ermee bezig. En ik wil gewoon dat er duidelijkheid over komt. En daar is het wachten op. De verhuurder van de huizen, woningcorporatie Intermaris, informeert morgen per brief de huurders over de gebeurtenissen van de afgelopen tijd. En zegt verder niets te kunnen doen. Niemand van de gemeente Horen was vandaag bereikbaar voor commentaar.